Welkom iedereen. Het vinden van de juiste mensen binnen field services is op de dag van vandaag niet zo gemakkelijk. Daarom zitten we samen hier met Martin, die daar iets meer over gaat vertellen. Martin, jullie koppelen uitstroom aan field services. Waarom juist? Ja, goede vraag. Specifiek field service mensen zijn momenteel super moeilijk te vinden. Technische knelpuntberoepen, dat kennen we allemaal. En juist als je ze hebt, moet je er echt alles aan doen om te zorgen dat ze je bedrijf niet verlaten. Mhm. Dus zorgen dat ze hun job op de beste manier kunnen doen. En niet te veel bezig zijn met zaken die feitelijk niet is waarvoor ze opgeleid zijn. Bijvoorbeeld administratie, wat je nog wel eens ziet. Ja, tuurlijk. Het zijn technische profielen waar dat ze in uitblinken. Dan moeten ze zich niet bezighouden met administratieve taken. Nee, exact dat inderdaad. Dus wat je wel wil, is dat je ze optimaal ondersteunt in hun werk. En dat zij bijvoorbeeld beschikken over de juiste kennis van die klant of het probleem waar ze op dat moment voor zijn. Want hoe je het ook bent of verkeerd, zij zijn het visitekaartje op dat moment van het bedrijf. Zij moeten die verwachtingen die klant heeft, die al een tijdje zit te wachten op een oplossing voor een storing, zij moeten het waarmaken. En ja, ik denk dat voor field service medewerkers niet anders geldt dan voor jou en mij, Niels. Een blije klant maakt jezelf ook blij. Ja, je sprak daar juist over die uitstroom. Het verloop van die mensen, wat betekent dat eigenlijk nu nog meer? Ja, nou wat je eigenlijk typisch ziet op het moment dat dat verloop hoog is, komt er nog meer werk op de schouders van de mensen die er wel zijn. En soms wordt het dan een beetje paniekvoetbal. En wordt er ook niet op een goede manier soms meer gepland. En worden dingen, bijvoorbeeld gaat men weg zonder de juiste onderdelen. Ja, het laat zich wel raden wat het effect gaat zijn. Die druk wordt alleen maar hoger. En dat weer in combinatie met ontevreden klanten, want die gaan er ook op reageren. Ja, dat helpt niet in die uitstromen vast. Nee, absoluut niet. En wat kunnen wij daar dan voor bieden om dat probleem op te lossen? Ja, sowieso om het proces inzichtelijk, eenvoudig en beter te maken. En dat is natuurlijk heel makkelijk zo gezegd. Maar concreet voorbeeld, de juiste persoon naar de juiste job sturen is al belangrijk. En dan praat je over het routeren of het inplannen van werk op basis van competentie of certificering. Ja. Dat de juiste man op dat moment daar is. Als eventueel dat niet lukt, zijn er wel door die tools mogelijkheden om je op afstand te laten assisteren. Daar gaan we trouwens op ons event, we hebben het er straks nog eventjes over, veel dieper op in. Maar dat zijn hele interessante combinaties van kennis en technologie die eigenlijk bij elkaar komen. Maar ook bijvoorbeeld, en dat vergeten we vaak, verwachtingen van klanten hebben vaak te maken met communicatie. Dus als het even een keer misloopt, de wet van Murphy overkomt ons allemaal. Het is een drukke dag, maar het wordt ineens nog drukker, want ineens valt alles stil. Juist dan communiceren blijven. Als je iets te laat bent, kan niet. Transparant, communicatie, daar helpen die tools enorm bij. Die klant empoweren en natuurlijk ook jouw medewerkers voorzien van de juiste tools. Niet alleen het echte gereedschap, maar ook weer mobiele tools om onderweg hun werk supergoed te kunnen doen. Ja, zeker en vast. Je zei daar juist iets over een event. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, op 9 december komen we samen met mensen uit de praktijk, want dat is het belangrijkste, maar ook met experts. En gaan wij eigenlijk op verschillende thema's die samenhangen rond field services. En we spreken vandaag over uitstroom met jou, maar er zijn nog andere thema's die daar spelen, gaan we behandelen. En willen we eigenlijk dat de mensen die daar komen echt weggaan met het gevoel dat ze echt iets nieuws geleerd hebben en echt meer inzicht daarin hebben. En daar dus ook hun voordeel mee kunnen doen. Ja, alright. Dankjewel Martin. En hopelijk zien we jullie allemaal daar op ons evenement op 9 december.